Hoe plaats je waterdecals? Ik heb hier decals die een doorzichtige achtergrond hebben. Dus ik heb een basis gemaakt van de Geno 64 aangebracht in twee laagjes en uitgehard. Mijn decals leg ik in het water. Ik doe ze niet allemaal tegelijk in. Op het moment dat je dat doet, heb je kans dat de decals loslaten of op jouw wipeje weer opdrogen en dan moet je ze weer terug doen. Dus werk gewoon om en om. Je houdt de decals van 5 tot 10 seconden in het water. Het verschilt een beetje per water decal. De ene laat al los met 5 seconden en de andere heeft er echt 10 nodig. Dus zo'n 5 tot 10 seconden in het water houden. Dan dep ik hem eventjes af op een schoon wipeje en dan gaan we kijken of die loslaat. Dus ik schuif hem er gewoon voorzichtig af. Hij laat dus los. Dan pak ik met mijn pincetje de decal op en die plaats ik in de plaklaag van de shellac. Ik duw hem voorzichtig aan. Duw alle luchtbelletjes en kleine vouwen eruit. En dan zit hij dus vast. Dan ga ik verder met de volgende. Dan gaan we deze erin doen. Dus ook weer zo'n 5 seconden. Hebben we heel even geduld. Ik dep hem even weer af. En dan ga ik kijken of hij loslaat. Deze wil nog niet. Dus doe hem nog eventjes terug. Weer afdeppen. Deze laat dus los. Pak hem op met mijn pincetje. En ik leg hem op de plek waar ik hem hebben wil. Duw hem aan en dan pak ik de volgende. Ik wil nog één klein blaadje eronder. En dit kun je natuurlijk doen op allerlei kleurtjes. En je kunt er zelf ook straks nog weer wat kleine details aan toevoegen. Zoals een rhinestone of met een dotting tool wat stipjes erbij zetten. Of wat takjes erbij tekenen met een beetje painting gel. Laat je fantasie de vrije loop. Ook die gaan we er afhalen met het pincetje en die leg ik op de plek. Als je dat allemaal gedaan hebt, dan pak je je topcoat. Ik gebruik een topcoat met plaklaag. Je kunt uiteraard ook een no wipe gebruiken, maar ik vind de top met plak wat handiger, aangezien ik mijn design twee keer af wil lakken. En dan gebruik ik de plaklagen van de topcoat van mijn tweede laagje topcoat. Seal alles goed in en hard dit uit. 30 seconden in LED, 2 minuten in UV. Mijn eerste laagje topcoat is uitgehaald. En dan leg ik er alsnog een tweede laagje overheen om er zeker van te zijn dat mijn water decal op de plek blijft zitten. En dat had je dan ook weer uit. En zo heb je dus in een handomdraai een superleuke accentnagel.